Advocaat Wido van Seggeren vreegt vrijspraak na eerst van 20 jaar cel. Daarvoor zijn er veel te veel losse eindjes, wordt het grootste deel ingevuld en in ieder geval niet gestoeld op onderdelen uit het dossier. En een nieuw keusgasveld van Cambuur. Goejoen, dit is Kijk op Friesland. De advocaat van de widow van Tjeerd van Seggeren had van een beetje vrijspraak vregen van zijn cliënt. Nevens de advocaat kan net ontoond worden dat zij achter de moord op haar man zit. Justitie eerst 20 jaar cel in de widow. Tjeerd van Seggeren waard in juni 2000 na een feest deervoen in een gruide bij de Westereen. Hij wie om het leven bracht. De widow is nevens het Openbaar Ministerie verantwoordelijk voor de deer van Seggeren. Toch is er nevens advocaat Brian de Pre net genoeg bewijs. En kan het dus ook bewezen worden verklaard. En daarvan stel ik, nee, daarvoor zijn er veel te veel losse eindjes, wordt het grootste deel ingevuld en in ieder geval niet gestoeld op onderdelen uit het dossier. Het Openbaar Ministerie denkt dat huwelijksproblemen en yield het motief wien van de moord. En daarom is er juist een celstraf van 20 jaar eerst. De uitspraak van de rechter volgt op 11 juli. Sportclub Cambuur verruilt het keusgasveld in het stadion voor een nije. En dat is opvallend, omdat de Ljouwerters, als het goed is, nog maar 2 jaar in dit oude stadion voetballen. De blessure van spits Sam Hendricks is er een die het mogelijk op een oorveld net bad wie. Het maakt het een noodzaak duidelijk van nij keusgas. Dit veld leidt er zo'n 2000 tredje in. Die mat heeft nu 6 jaar gelegen. Dat is met de intensiteit waarmee die wordt gebruikt in betaald voetbal is dat lang. Meestal een jaar of 4, 5 is echt wel klaar. En dus is het veld oneind. Maar over 2 jaar hoop je de Ljouters in een nij stadion te spelen. Om vat te komen dat de investering van 2,5 ton voor 2 jaar is regelen dat het veld dan verplaatst wordt naar een andere locatie. Dat kan technisch. De mat kan hier opgepakt worden en ergens opnieuw gelegd worden. En daarmee kan hij een nieuw leven krijgen op een andere locatie. Waar dat is, weet ik niet. Dat zullen we de komende jaren wel gaan onderzoeken. Maar dat maakt de investering nu waard. Om ook de komende jaren, waarin we ook hier willen presteren, op een goede ondergrond dat te kunnen doen. Er wordt een kwart nu zetten met het vervangen van het veld. Dat moet heel jullie kleer wezen. Ontitiert traint Cambuur in oors in de gemeente Ljout. Dat zou maar zo kunnen zijn dat we dat ook op natuurgras gaan doen de eerste weken van de voorbereiding. Dan kan hier het werk gedaan worden wat gedaan moet worden. Zodra dit klaar is kunnen we ruim voor de competitie ook weer naar het stadion verhuizen om hier te gaan trainen. Henk de Jong en zijn ploeg zetten op woensdag 26 juni uiteen met het nieuwe seizoen. Oeral moet meer in geheel worden en moet een brede publiek loeken. Dat wil de nieuwe algemeen directeur van Oeral, Siart Smit. Van de Moon is de 37e editie van het muziek- en theaterfestival op Skielge van start gegaan. Extra en grootvolle boord naar Skielgeta. Thailand wordt speelt met Oeral bezoekers. Squalband van het eiland verzorgen van de morgen de opening van het festival. Ja, het eilandendrijf. Ja, het eilandendrijf. Lekker aan de appeltaart. Ja, alleen hij komt net uit de vriezer, dus mijn kiezen schieten een beetje alle kanten op. Wat brengt jullie hier dit jaar? Wij wonen hier en normaal gebeurt hier niks. Af en toe staat hier 1 koe of een paard. En nou gebeurt er wat meer. Thema dit hier is zakenrus van een orenkantbudget. Ik denk dat het een heel wezenlijk iets is wat nu in het politieke debat soms wat ontbreekt. En ik denk dat de kunst en een festival als dit, waar heel veel kunst en heel veel publiek is, een mooie ruimte is om dat op te zoeken. Het festival wil de komende jaren een aantal verroringstrog vieren. Zo wil Oeral een breder publiek loeken. Het is ook belangrijk dat de mensen die misschien zelf niet direct naar een theater gaan of naar een museum, dat we die wel krijgen. En dat je ook kijkt van hoe het land verandert en de culturele achtergronden veranderen. En daar moet je ook een afspiegeling van zijn. Ik maak het festival meer in een geheel worden. Waar we naartoe willen is dat het eiland nog meer één groot festivalterrein is, waar je naast de dingen die je gepland hebt ook allemaal dingen tegenkomt, verrassingen, onderdelen die je misschien niet van tevoren weet. Maar dat je voor de totale ervaring gaat. Wie we daar on het waar met Piet Paulusma. Joen droeg een mooie ondergang van de zinnen. Letter vannacht regenwetter, maar een buig krakt en misschien al kans op tonger. En de temperaturen vannacht zijn 14 graden, net volle wind. Morgen buig eerst, maar kans op tonger. In de middag droegen waar, temperaturen 19 graden, de zinnen er nog even bij. En een west-noordwestenwind die zwak of matig is. En dit wie Kijk op Friesland. Van nou nog een hele gezellige joen. Dag.